And we're gonna tear your kingdom down, Lord Jesus. Oh, Satan, we're gonna tear your kingdom down. God will bless you. Alla brada nanga sisaf mi. In het bijzonder de sisaf mi bar odi. De sisaf Sion in het bijzonder. Maar ook to alle krasisa me bar odi. And may God will bless you. Sister Larissa, hey go. Amen. Mi ook to baron sweet odi. Susa Masha na ala lobby wang, ala lobby sisa, ala lobby brada. Ala chinengre sa si afidio disi. Wang God will bless you. And me making bon. Me also making bon. Mi familie making bon. En me schreef toe. Me de in wan rust. En me schreef. Me nou boven natuurlijke rust. En me schreef eens kreeg van. Eigenlijk na me also na me wereld no. Omdat in a hele periode zou de no. A hele afstand sa imus hori. Ainam go tum si krobi ina mako ala presi soma no go moxie tum si dus dat morgen voor middag osso nanga mi gezin en we maken het leuk, we maken het beste van maar aan alla juru yo mata ina osso tu je mek trobi solisi na osso anga de ching de long de meke a druk weet je dus maar I go I guess je sabi gezin op een niveau van je ervaring sister Masha Van mijn ervaring inderdaad, het is zo dat je de morgen bezig naar je gezin naar Indonesië. Vooral van asoon met dat osso, gelfine de na osso. Dan je voeren bezig naar een muziek. En dat maakt dat ook toen ik go in de muziek met de bezig naar asini. We zingen samen en dat is lekker. Mina boy de morgen voeren bezig, leksa ube de bezig naar makandra. Ja, is je dus ook toe een periode die ze een periode lek van virus corona de karen of COVID-19 die lek van heers nou en ook toe aben boze, aben buta cruce, maar aben boze ook toe en vooral nou je ziet dat alle soort fasie de meki bewust ving, alle soort fasie je ving door tv, door radio, social media vooral en over social media gesproken. Minus dat if you up last van maar ja, niet altijd heeft het zo'n goede kanten, want eigenlijk a virus door, maar pref sma bemoediging schreef, maar eigenlijk de sai moro vrede, dus mas schreef sai vrede, e praat den boskopu voor vrede. En van jou minstens van jou ervaring. Ik vind ook toe, dat de werkelijk zo dat den boskopu sa e praat tegenwoordig op social media. De moro voel ik als aan dat het ja moro voel angst kom, het ja moro voel angst kom geven, toch? Want tegen luku de berichten, meestal voor de berichten, de berichten zijn berust op de waarheid. Ja. Meestal de berichten komen van de juiste bronnen. En daarom is het belangrijk dat telkens de berichten we luku dat zijn een bron voor zo'n bericht. Ja. Zo'n bron heeft de juiste bronnen op motto. Ja. En dan luku dat if zo'n bericht kan je het verder sturen. Je kan zenden godoro gewoon trouwen. En als je zendt aan die godoro, als aan die het ja more voor angst dan wat anders. Dus aan die meki sma potisma in alle soort praxeri, kan chasiki kom, alle soort sang ja met zich mee, toch? Dus volgens mij te meki de bericht dat je vaak genoeg samen de nodig mee westpoeder jezelf. Me too. Of ja, met westpoeder en ook toen in een zending godoro gewoon trasma, want aan je bouw op. Ja, precies. Ja, en eigenlijk na Simsam me doen. Eigenlijk met Bigiluka titel bij FMISI 10.000 doden. Mine opasan dat we misabik batak a virus e kirisma. En unulik bribewang, unakan sai dede nanga angst gomoro fara. We moeten stoppen, dus zou we doen. We stoppen, hij stopt naar you. En dan je kibriwan tusma voor ontvangen angst dat a vrede, voor komoro vrede. Want gado etak abra libi, a woord of masra, etak abra libi, a woord ego abra libi. Sa a Bijbel leru abra libi sister Masha. Meku go lees one tekst even. Een heel mooi tekst sa masrabe mekushi. Marcus 4 vers 37. En er stak een zware stormwind op. En de golven sloegen in het schip. Zodat het schip reeds vol liep. Maar hij zelf lag op het achterschip tegen het kussen te slapen. En zij maakten hem wakker en zeiden tot hem: Meester,
trekt hij er u niets van aan dat wij vergaan? En hij, wakker geworden, bestrafte de wind en zeide tot de zee: Zwijg, wees stil. En de wind ging liggen en het werd volkomen stil. En hij zeide tot hem: Waarom zijt gij zo bevreesd? Hoe hebt gij geen geloof? En zij werden bovenmate bevreesd en zeiden tot elkaar: Wie is toch deze, dat ook de wind en de zee hem gehoorzamen? Als tekst is ik misschien gro ibre te me lezen. Zo men vruchtbaar, zo men libi ik moet uit dat tekst zien. We go in de tent we vrede. U kan go naar makandra, u kan bemoedig makandra. Maar fawo doe ik minanga you e vrede. We ons go samen, masra Jezus ungo. True. No one trap rezi. En nou we rots, en nou we hold vast. En if a vrede funu, a respecti zou abgigado bigi, moro a vrede zou abgia virus disi dat we moeten tranga uiting. En also sisa. Nasade, true. En a piece tekst dat hij tak furu nanga uni. Want dape je shitaki, de libisma die be de dape ina boto ina storm, de alamala, no, de be bruya, toch? De be vrede be kom. Maar in een moment dat hij de be hoor no motak na Jezus wankan Yes. ding. A pis moment dat de be sabi tak Jezus wankan tira storm. Jezus wankan tapa storm. Amen. Na so ook toe in a tensa we libija, dat we shi ook toe tak a storm sa udena in no. A storm voor a corona. Na Jezus wankan tjagman verandering. Na Jezus wankan tira storm. Dan meka storm tantiri. Want libisman, no one libisman man tja verandering daaraan. Zo is het. Voor potu bribi na ingado. Amen. En anosak me kukona sheng, want ook to dat awoto etaki. Dat if we bribi na en we kana in, en vooral if we kana in makandra, je kan bellen trouwens via WhatsApp. Je kan bellen trouwens via videocall WhatsApp of senoa voice hebben je bemoediging. Kom ik ubegi a manten disi abra a virus tegen a virus, anegi a virus, maar tegen a virus dat ik kan stop. Want gado taki if you kana in ning, ade krakti, ade in staat en ai piki begi. Dus daarom wil ik bemoedig alle de bribi want zij arki. No vrede, no stop begi. Ishif a fast a virus kies a kondre disi, sma eta sranang na wan blessi kondre. En dat wist je ook te bakken. En minus dat ik wil juichen te vroeg. Sranang, de afvalk, as sranang volk, mi kan niet de trots stap ding. Want de liever de regels na, alle voorlichten zijn kon na tv. Je merk op. Ja. Want toch een virus, tak een bepaalde mate, Ja, je is tak ei rustig. Ja, hij rustig aan je brei uit, aan Ja. je verspreid. Ja. En dan zijn die zoeken de gado heel erg dankbaar. Je ziet dat na gado wang kan tira storm, kan tja rust komen. Ja. En me brengt dat na gado tja rust dis kom. Toch? In een periode die ziet dat na gado tja rust. En na de punct dat in de tijd die ziet, we dan tak positief worden, tak positief zijn. Ja. Like van hoe het toegevallen of het 3 gevallen. Ja. Ja. Boven taki positieve woorden gomiti a situatie Ja. dat die toch positief praten erover. Dat de mensen eruit komen. Want voeders maar Yes. vaak genoeg dat taki negatief woord toe. Maar Ja. boven tak positief. Ja, dat is waar, inderdaad. We tak libi. Uno lek bribi wan lek chief gado. Gado na gado fu libi. Ai gi libi. Gado ne veroorzaakt no een catastrofe. Ane veroorzaakt no een gado na wan gado sa okong en au take you libi zomaar. Na wan gado sa echa libi. Echa breedte fasikong. Echa eenheid. Echa lobby kong. En dora lobby, dora bribi in gado. A fries ook goeie. Want gado na lobby. En gado tak if you vrede dat in een loop, dat in een lobby, want een lobby is voor alle vrees. Dat gaat door te eleven uno. Zo, tot slot mi want dat kan dit uya samen een boodschap eten wan tip of zo. Lik van betakik ba, als er een volk na een volk zal op brasa, zal op hori, ulop sweetori, unolop zontung si faraf makandra. Sabi ma, lik van lantitaki, gran lantitaki, tik tjunse afstand. Was je anu op tijd. Je kan wassen na saya wanneer wis na gewoon sopo wis na sopo na saya was vat. Wassing maar take you ten dat was je anu te koso no koso inrichting voor sma te ga winkri hoor you
1,5 meter afstand. No feti fuka aan de beurt. If we lief de regel dat na da uno self oshitak binnen no time afvirus is, ik kier in strana kondi. Me bribi, je bribi. Je bribi na gaan dat afvirus kan. Stop, helemaal in a kondre disi. Zeker weten, ja. Dus mina ga je abba bijdragen voor stopping. Ja toch? Door voor tek de hygiënische maatregelen in a arkilanti man, nogo so mata bezoek nas masai satak eda strati, alla soort say de godeneer, liever de regels na voor a overheid. Mina sap if you abang boskopo ete gide lobi brada na ngasi inderdaad, zo dat mek onhoren naar de nodige maatregelen. Ja. Want die maatregelen, die nou zomaar. De maatregelen die ook toe voor jepi. Ja. Toch? Regering en mek moeite na in zee, mek wie ook toe like Surinaamse gemeenschap, mek moeite voor wie zee. We moeten bidden, maar we moeten ook werken. In Gods woord staat er bid en werk ook. Dus we bidden, we geloven in God. Maar we moeten natuurlijk ook werken. If de landitaki van hoor je naar de nodige maatregelen. Was je aan, reinig je aan. Iedereen om de zoveel tijd. Doe dat. Ja. Hoor afstand voesma. Tank op afstand voesma. Zodat je kan voorkomen a siki voor panya godoro. Yes. Ik denk dat dat ook tussen de wan jepi. Ja. Ja, dat is nou een heel boom punt inderdaad. Voet ik alle regels in acht en ik laat zo je makanra. Una de cross wie makanra altijd maar ondersteun pe je man in attendis. Atranga economisch ook to attendis stranga. Brada nanga sisa mi wan bemoedig you. If you satak je buurvrouw abe moeilijk. If you satak je buurman abe moeilijk. You brada of you sa. If you no man go you no man making. And if you go take you hand sanitizer of you sopo me dai wash you anu. En go na brasatak langa minoshi no go brasa makanra. Do sai muzu. Bless atrawang, cara bless go, daye go dai osobaka. En yep makandra, mek we lop makandra, mek we tan begi gi makandra, en mek we de wan bless gi makandra, omdat na dat gadro woto elero no. So, de ukona einde fu a serie di ana serie, a aflevering disi. Mi wa aksi mama masha fu tap nanga wi nanga begi, fu a kraka wi fu mek we go moro fara. Amen. Mas ragado mi wangi yu gran tangi fu apis momenti dis apis yuri disi gado dat we ben kan konja fu taki masra fu tak masra lek fayu eshi e masra gado we wan pot a totale Surinaamse gemeenschap na in yu machti anu we pot a totale gemeente fu yu na in a machti anu fu yu gado we begi yu genade abra asranang kondre yu genade abra yu gemeente masra Gado we bribi en vertrouw you, masra. Die akondre senang. Gado dat je sa zorgen ervoor, Gado. Dat die asiki satan buiten de grenzen. Yes. Gado en dat je sa brengen din sma bij, Gado. Gado fu hoden schreef, Gado. Na sang gran lanti et die den fu do, masra. In aning fu Jezus. En jepi den wang, Gado die de drape euroko den dat die den school do, masra. Die den aan nodige kracht, die nodige wijsheid voor pakken situatie aan naar de grenzen. Opdat als zieke no sa kom abra in a kondre moro. Maar God dat als a verklein en verdwijnt in een naam voor Jezus. We pot a volk, totale volk, a totale gemeente in een machtig aan voor jou. Bless a totale kondre sranang. En ook to den trak kondre na ingrond tapu gado. Langawa anu giden in Jesus' naam. Amen. Amen. God bless you. God bless you. Satan, we're gonna tear your kingdom down, Lord Jesus. Oh.